De Frieske derby tussen Heerenveen en Cambuur is van de middag woensdag terug de ploeg van interim-trainer Foppe de Haan. In het Abel Enstra stadion werd het 2-0 voor de Veensters. En die stond die al bij rest op het scorebord. Het weer voor de neutrale toeschouwer een teleurstellende wedstrijd die het nooit echt loskwam. Maar de blijdschap bij de Heerenveen-fans wie er na oren net minder om. Stop! Hey! We zijn super Friese! Hey, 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 hey! We waren die herten stil, hè? Hey! Hey! Come on, you boys! Come on, you boys! Feest dus bij de Heerenveen supporters en dat begon al gauw, want in de eerste helft kwam Sportclub Heerenveen na 4 minuten op voorsprong. Toch een eigen doelpunt van Cambuurspeler Wessel Dammers. Na dik een jaloere spelen maakte Mitchell tevreden uit een strafschop de 2-0. De Ljouwerte ploeg roen eens de hele wedstrijd achter de feiten aan. In de tweede helft weer Cambuur net besteed om de spanning weer om te brengen. Zo waar de rest staan, ik de ijs staan, 2-0. En voor u is in de buurt van het Abel Enstra stadion verslagjouwer Roelof de Vries. Ja, Roelof, de Frieske derby is zelfs altijd beladen. Voel er in de wedstrijd zelfs ik wat van te vernemen? Nee, ik sta hier trouwens inderdaad bij het Abel Enstra stadion. Zoals het haast net zegt, het zo mistig is het. Die derby is vanzelfs altijd beladen. Dat merkt je Farah, onze supporters, onze spelers. Met name omdat het nou ook nog eens een keer een degradatiekraken weer. Heerenveen wint hem uiteindelijk en in die wedstrijd zelfs wie het eigenlijk net zo heel beladen. Met name de tweede helft. Dat wie het een beetje spelen, wie het langzaam beladen net meer. En wie de wedstrijd spelen, koe Cambuur net meer. En Heerenveen vond het best en pakte uiteindelijk met 2-0 de overwinning. Vanmorgen wie mijn collega Auke Selderust naar Jan Schulting tagong. Jan Schulting is trainer van Cambuur en ik speler van Heerenveen. En maak het hier met hem der vanmiddag de volgende reportage. Wie durft het meest aanvallend te spelen? En daar gaat mijn sympathie naar uit. Dus wat dat betreft ben ik wel... Ik ben eigenlijk voor Friesland, laat ik het zo zeggen. Kan alle kanten op. Nog even suiker erin. Heerenveen op dit moment de bovenliggende partij. En niet alleen omdat ze met 1-0 voor staan hoor, maar gewoon omdat ik vind dat het allemaal net even wat duidelijker is bij Heerenveen dan wat er bij Cambuur gebeurt. Dan moet je maar beter verdedigen en dan moet je ook maar beter uitverdedigen, dat ook natuurlijk. Maar dat was natuurlijk al op een kinderlijk niveau. Maar de manier waarop je vervolgens in de 16 meter dit nog onderneemt als verdediger. Ja, dan heb je er op dat moment ook niet veel van begrepen, vind ik. 2-0. Jammer genoeg wel. Dit is gewoon een slijtageslag voor Cambuur. En ik moet je ook eerlijk zeggen, ik kan me niet voorstellen dat ze vanaf de 46e minuut het veel beter kunnen dan wat ze nu laten zien. Dus ik denk dat dit gewoon het niveau van Cambuur is in deze wedstrijd. Heerenveen heeft alles gedaan om te overtuigen in deze wedstrijd. En hadden zelfs aan 2-0 genoeg. Want daarna zijn ze niet eens meer op jacht gegaan naar de 3-0. Hebben alleen maar geconsolideerd. Van de kant van Cambuur. Ik vind het heel jammer om te zeggen. Eredivisie onwaardig. En wat nog veel erger is, derby onwaardig. En laten we hopen, volgende week Groningen thuis. Groningen kan zijn borst nat maken. En van de kant van Cambuur, minder kan het niet. Ja, daar voel ik nog genoeg na te praten over deze wedstrijd. Wij sprutsen naar oren met spelers en trainers van beide clubs. Het was ook dat Heerenveen een ander systeem ging spelen eigenlijk. Waar wij dan de hele week op hebben getraind. Dat verandert. Ja, de trainers konden ons moeilijk bereiken, dus in het veld was een verwarring. En dat heeft wel ervoor gezorgd dat Kaflan elke keer weer vrij kwam in de diepte. Wat dat betreft heeft Heerenveen wel goed ons weten te uitschakelen op het middenveld. Larsson die in combinatie met Kaflan veel wisselwerking had, waar we moeite mee hadden. En daar hebben zij van geprofiteerd. Ja, weet je, als de bal erin gaat in deze derby, dan juich je automatisch. Dus maakt niet uit wie scoort. Het is gewoon wel een geweldig gevoel dit jaar. En bij de 2-0 was je weer betrokken, want wat gebeurde daar precies? Weet je nou, dat is eigenlijk de grote vraag. Javan Andersson zegt zelf, ik heb hem niet geraakt. Maar werd je geraakt? Nee, ik werd niet geraakt.
Maar ik zag zijn voet hoog, dus ja, dan schrik je automatisch en dan ga je liggen. Ja, ik weet niet, normaal is het juist bij ons een iets overtuiging, mentaliteit dat wij wel duels ingaan en wel erin kleunen en die daar juist van moeten hebben, denk ik. En vanuit daar weer voetballen. Maar ja, dat ontbrak vandaag en dat kwam er ook niet in. Ik gun Cambuur ook wel wat. Dat bedoel ik net negatief, maar ik vind Henk een fantastische man. En ja, ik zal lang onder mijn vleugels gaan. Dus ik weet nou hoe het in hoe ziet. Dat is zo waardeloos. Je viel een beetje bij mooi. Ja, dat viel ik wel, ja. Nou, ik zag wel weer wat mensen langs de weg staan en tot aan gauw was het geel-blauw. En daarna werd het blauw-wit met de pompenbladen. Wat doet dat met jou? Ja, dat brengt toch wel een beetje extra sfeer aan zo'n wedstrijd natuurlijk. Kijk, je weet dat het leeft, maar supporters, ja, dat is gewoon extra mooi zo'n wedstrijd. En als je dat dan ziet, ja, dan weet je ook echt van ja, vandaag gaat het gebeuren. Martijn Barto, wanneer hiest in de gaten van, ik speel niet, zie jij ervan? Ik denk gisteren geloof ik. Misschien een dag daarvoor, maar ik moet zeggen, de teleurstelling was zo groot dat ik het niet eens meer precies weet. Ik heb er flink van lopen balen. Zeg het onkom? Ja, eigenlijk niet, nee. We hadden inderdaad nog geen wedstrijd gewonnen, maar we hadden ook nog niet verloren met mij in de basis. Maar de trainer die heeft gekozen voor andere spelers. Dat mag, dus dat is zijn goed recht. Neem niet weg dat het voor mij behoorlijk balen was. Waarom? Nou, in het begin van de wedstrijd. Want dan kom je dus het veld op, dan kom je uit de catacomben. Hoe wie dat? Dat je al die spandoeken, om dat gevoel is. Ja, nou ja, ik hier iets van dit maak ik nou nog een keer mee. Ja. En dat is dus echt de laatste keer. En van een man betitel stierf voor de supporters alles in het teken van de Frieske derby. En wienen de Cambuur-fans nog vol goede moed over een positief resultaat voor de Ljouwerters. Tussen 12 en 1 uur van de middag vertrokken liefst 18 bussen met Cambuur-fans naar het Heerenveen. De verwachtingen waren heeg bij de Ljouwerter supporters. Nou, dan zal ik je vertellen wat ik uit mijn hoge hoed over. Kijk, de 3 punten voor Cambuur! Die geeft mij naar Ljouwert? Absoluut. De mist trekt straks op en het wordt 1 en al zo voor Cambuur. SCC! In totaal stapten goed 1200 fans in de bus naar het Abelenstra stadion. Er waren ook nog een lietse 100 Cambuur-fans die geen kaartje hielden, maar er wel wienen om de bussen uit te zwaaien. Daarbij ook een soort band die het van huis uit al betiert meekrijgen hokker voetbalclub zijn supporter matten. De Cambuur-fans hielden betrouwen in een goede uitslag. Vandaag gaat Heerenveen verliezen. En heel dik. Let maar op. Ja, hoeveel wordt het? 1-3. Wat wordt het van een midje? Ik ga voor 1-3 winst. 0-2. Voor de Haan, kan het wel vergeten? Ja, ik denk het wel. Cambuur boven alles, hè. Ik denk dat Cambuur gewoon aan het langste eind gaat trekken vandaag. We laten ons niet foppen. Het wordt 1-4, denk ik. 1-4? 1-4, ja. Ik denk 1-3. Maar waarom bij Cambuur de goals maken? Want dat is onnodig een beetje een probleem. En Jon Dol had ook bedje er net is. Van Strijks erin in de spits. Ja. En Barto die had al een paar keer goed bezocht de kop. Dus dit keer kapt hij op de goal. Dus dat komt helemaal goed. En ik burgemeester Vert Kronen van Ljouwert wil wel even in zijn glas een bal zien. Ja, je moet altijd voorzichtig zijn, hè? Maar ik denk dat Cambuur de eerste wedstrijd gaat winnen vandaag. Hoeveel wordt het? Nou, dat kan zomaar 3-2 worden. Open wedstrijd, veel fouten. Hè? Maar er kan er maar één winnen. Onder begeleiding van Giel Blauwereek vertrokken de bussen naar het Abelenstra stadion. Onderwijs stieren er nog een soort fans op de viaducten. Net alleen nog van sportclub Heerenveen, maar ook een soort supporters van Cambuur wienen er om de bussen een het onder de riem te stekken. Onder grote politie-inzet kwamen de Ljouwerter fans om bij het Abelenstra stadion. Doe nog vol goede moed. We gaan weer even naar Roelof bij het Abelenstra stadion. Roelof, onder interim trainer Foppe de Haan had Heerenveen nou 2 keer woen en 1 keer league spelen. Binnen de feesters oer het derde punt heen. Nou, zo stellig wil ik het nog net zeggen. Maar wat wel opvoel in deze wedstrijd is dat Heerenveen er echt opkletste. Dat de beleving, en dat de spelers eigenlijk ook wel een beetje, die sissen dat er wel weer een soort beleving weerom is. En hij had zelfs een aantal wijzigingen maken in de opstelling. Dat had Ontnauta toch wel vertuten in. Al maar we net weten dat de eerste helft van Willem II en de wedstrijd in Helmond natuurlijk nog net zo fantastisch wien. Maar Heerenveen had hem in dat geval benam de eerste helft. Hier wordt wel echt goed zien litten. En dan Cambuur, hoe komt dit verlies bij Cambuur aan?
Ja, Cambuur bloed bij deze precisie, maar deze staan Santje. Dus dat komt wel ongeveer zelfs bij de Ljouwertus. Dat wie wat dat betreft echt een degradatiekreker. Mocht Cambuur winnen hier vanmiddag, dan wint ze Heerenveen Hinnegong. Dat slag het dus nou net. Maar er is ook wel een soort van besef van oké, ook Bets is er net bij. Het zit net mooi wat dat betreft, soort blessures. McIntosh voel je het nog werken blesseerd uit. Het lijkt het wel alsof er wel een soort van rest door die ploeg hing. En dat het vertrouwen er nog altijd wel is op een goede aarding in deze competitie. En die is vanzelf nog wel heel erg lang. Nog wel een aardig oordingje trouwens. Nou ja, zo aardig is het net. Foppen Haan werd van de morgen Jelverson al wekken bellen. Wie namelijk Cambuur supporters die zijn nummer hingen. Vervolgens is hij dus een heel soort bellen. En had hij uiteindelijk de telefoon maar uitdrukt. Nou ja, dat vertelde Foppen Haan niet. Kijk naar de wedstrijd die vanzelf wel hartstikke blij wie maar deze 100ste oefening van hem als coach van Heerenveen. Dank u wel, Roelof de Vries. En Sportclub Heerenveen staat nu op het 14e plak en Cambuur staat op het 17e plak in de Eredivisie.